Het is eens net meer voor te stellen, een leven zonder mobiele telefoon. En het geldt ook voor bijen. Een kwart van alle 8-jarigen had al een eigen telefoon. 4 jaar later, als ze naar het voortgezet onderwijs gingen, hadden ze wat alle bijen in. Vaak ik nog mijn internet erop. Voor internet en veel voor internet school en sms en Ja. bellen. Twitter. En ben je dan constant bij mijn telefoon bezig? Niet constant, nee. maar wel heel veel. Ja. De een wat nieuwer dan de andere, maar iedereen heeft er een. Dus Ja. En heb je een smartphone? niet iedereen, maar wel, ik denk 90% van de klas sowieso wel. Dus. Bel eigenlijk bijna niet, maar wel meer sms'en en WhatsApp en zo. En soms via Skype. En waar betaalt nou die rekening? Mijn ouders. En wanneer ik er overheen ga, dan moet ik zelf bijbetalen. Op de meeste scholen binnen regels insteld voor het broeken van telefoons. Maar op grond wordt het mobieltje inzet onder de les. Ik als hier op Pieter Jelles impuls in Ljout. Van Nederlands broek ik een beetje links van fiction. Ze kunnen dan een app downloaden en dan kunnen ze informatie halen voor het boekverslag. Wonderlist broeken ze ook, dan kunnen ze plannen. Dat kan ik weer op de laptop. Dus als ze geen smartphone hebben, dan kunnen ze dat ook op de laptop doen. Maar het is net zo wijs dat als ze geen smartphone hebben, dat ze dan net het werk doen kunnen. Maar we zijn wel op zoek naar al die mogelijkheden om hem te broeken. Nou, dan jerk al hier. Ja. De telefoon is voor de meeste ben heel belangrijk worden. Meer dan de helft zei het net meer zonder te kennen. Verslaafd is denk ik wel een groot woord, maar ja, ik denk dat het wel raar zou zijn om nu ineens zonder telefoon rond te lopen. Kiest er nog zonder? Nee. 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 Echt niet? Nee. Ja. Nee. Wel. Ik vind het wel helemaal erg dat hij nu in mijn tas ligt en niet van mij is. Ja. Veel een beetje onwennig. Ja.